ik dat er minimaal 12 zitten. En laten we dat zeggen dat dat bescheiden is. Ben ik helemaal met je eens. Dus in die zin moeten we wel de ambitie, en die wil ik heel duidelijk naar voren stellen. Er is maar één partij die de grootste volkspartij van Limburg is, en dat is het CDA. Dus laten we zeggen, we zijn de grootste en we blijven de grootste. Dat is de uitstraling die we moeten hebben. Dus dan wil dat ook zeggen dat we die campagne hier enorm feestelijk moeten maken. Dat is leuk. Wij zijn een grote partij. Wij zien problemen in Limburg die verbeterd kunnen worden. Maar we zijn ook trots op Limburg. En we kunnen ook staven op een aantal goede dingen. Limburg is eigenlijk de mooiste provincie van Nederland. Nederland is een van de mooiste landen van Europa. En als je dat met elkaar vermenigvuldigt, is Limburg het mooiste provincie van Europa. En dat wil dus zeggen dat we vandaag officieel die campagne keihard openen met het openslaan van een campagnefles. En dat gaan we dus doen met een sabel, om te laten zien dat wij wel slagvaardig zijn. Dat wij ook niet bang zijn om de koe bij de horens te vatten of de fles bij de hals. En dat wij ook niet bang zijn voor een bepaalde bottleneck, want die slaan wij zo door midden. En als het niet anders kan, de hele fles. En dat zeg ik pas omdat ik waarschijnlijk de hele fles ga slopen. En wat ik wil zeggen is, wij zijn ook de enige partij met 100 kandidaten. En als wij zeggen, we willen minimaal 100.000 stemmen halen, dan, en dat zijn er volgens mij net zelfs wat meer dan 12 zetels. Als wij veel stemmen willen halen, moeten wij mensen van die bank achter die televisie weten uit te trekken. En als jij je buurman zegt, zeg Jonne, gang stemmen. Nou, dat moeten we doen. Ik wens u allen, en ook mezelf, heel veel succes met die campagne. Zorg dat je minimaal elke dag 10 mensen persoonlijk spreekt die je gisteren nog niet gesproken had over het feit dat je op die lijst staat, of iemand anders op die lijst staat. En dan weet ik zeker dat wij die grootste partij van Limburg blijven. Veel succes, dankjewel.